Geef me meer, roep ik keer op keer. Close your eyes and dance like this. The sound is groot, het is eindeloos. Tot het hel is down. Zon is schuil, de zon is schuil. Lekker dansen is schuil, deze beat is schuil. Film is schuil, lekker sporten is schuil. Mooie kleren zijn geil, en deze beat, blijf maar geil. Taxi schuil, naar Schiphol schuil. Mijn ticket is schuil, vliegen is schuil. Spanje is schuil, vakantie is schuil. Dan zonne en zand en drink onder palmen met vrouwen op strand is geil. Geef me meer, roep ik